Ik woon samen met mijn vrouw Vera en Meike en Evelien in het Ven, in Venlo. En in mijn vrije tijd dan kook ik graag, samen voor vrienden en familie. Want ja, niks bindt je zo als samen aan tafel zitten. Toen ik 16 was, toen ben ik in deze zaal begonnen met proeven aan politiek. Daar heb ik meteen geleerd dat je Limburg kunt veranderen, dat je dingen kunt bewegen. En of dat nou is op cultuur, mobiliteit of op welk ander thema dan ook. Vanuit deze zaal kun je Limburg een stukje mooier maken. In de komende 4 jaar hoop ik dat we de cultuur in Limburg nog een stuk verder kunnen versterken en de middelen beter kunnen verdelen. Ik ga me inzetten om de kwaliteit van de Limburgse wegen te verbeteren en om het openbaar vervoer toegankelijk te houden voor iedereen. Ja, en ik wil graag een mooi perspectief creëren voor de jonge boeren, de agrariërs die een toekomst willen in onze provincie. Ja, de toekomst van Limburg die maken we samen. En ik denk dat het belangrijk is dat je jezelf kunt zijn, dat het niet uitmaakt wie of wat je bent, maar dat we wel samen moeten werken aan die mooie toekomst. En als we dat doen, dan gaat dat ook lukken.